Maar papa moet wel heel veel gaatjes. Maar die dan een gaatje ziet, dat moet hij dan optimmen. Ja, maar bij de ramen en zo was het wel droog. Ja, maar zie je nu? Dat komt ook door de gaatjes en door de ramengaatjes. Want de regen gaat die kant op. Ja, ja. Die gaat papa, welke kant is die kant? Rechts. Rechts gaat de regen op. Oh, de rechterkant. Ja, Ja. rechts gaat de regen op. Dus dan is het wel heel raar hoe dat komt. Want de regen kan niet zomaar aan het huis komen. Want we hebben alles goed ingemaakt. Oké. Maar de regen, die mag